I am a simple man. I don't like complications. The same in music. I like what is natural. To give what the music demands, and I try to do my best. Er is een wereld met overal algoritmes die het menselijk gedrag in kaart te brengen en de principes die in de dagelijkse handeling onderliggend bepaald worden omgezet in statistieken en binaire taal. Wetten is overgegeven aan de machine onderheven aan een nodig comfort en dopamineuze vrije gerel voor geneugden en een lawine aan prikkels ontwikkeld voor je te strippen van discipline. Een consumentenmol waar dat de mens even het product is, waar dat de overgrote meerderheid weet dat niet juist zit, maar toch kiest voor in de matrix te fungeren. Het wat van echte waarde kun je niet financieel bereiken of beheren. Al dat je dopaminepomp verlangt wordt geserveerd zonder druk, maar één druk op de knop zie gelanceerd in een wereld van verstrooiing en lust. Gecorrumpeerd blijf je op zoek achter een nieuwe rush voor te kunnen functioneren. Amorf, de echte waarde dat je vaste vorm. Twee oorzaken van Aristoteles in verworven. Nu is juist een oud materiële en technisch proces dat dus rest zonder doel of universele norm. Amorf, de echte waarde dat je vaste vorm. Twee oorzaken van Aristoteles in verworven. Nu is juist een oud materiële en technisch proces dat dus rest zonder doel of universele norm. We investeren als collectief niet in een echt leven. Kleine kinderen groeien op in een wereld met gepixeleerde bergketens. Dopamine rushes van het moment dat ze op net leven en minder dit een echte connection dan in het websteen. Wat ze onder eigen persoonlijk het wegsteen. Ze imiteren niemand anders onder een nep leven. Dragen het gedrag te kopiëren, dat gewoon respect geven. In plekken van authentiek te zien en in verzet treden. En de machine is belangen nog niet klaar, maar liefde kan je niet verpakken en verhandelen als waar. Hoeveel soorten van verleiding dat je verpakt op een jaar. Je kunt de leed spinnen in die vuil met praktisch comfort. Hoeveel belang dat je blaast en dat jangt in de kar. Al drief je iedereen ter wereld nu met angst elkaar. Een waar gevoel van voldoening kun je maar amper ervaren. Nog heel de wereld is gebouwd op achterbakje en farce. Sociale statussen bepalen zijn gemoedstoestand, zodat mensen met commodificatie van gevoelens kan me drinken even door de vernietigende creatie van alternatieven onder het mantel van innovatie. We zijn er trots op ook, dat is nog ters van ouder surfen digitale verkopers en bekken hersenhoofd die via algoritmes onderweg vindt tot de kern van bestaan, zodat de menselijke Dutch vergaat. Amorf, de echte waarde dat je vaste vorm. Twee oorzaken van Aristoteles in verworven. Nu is juist een oud materiële en technisch proces dat dus rest zonder doel of universele norm. Amorf, de echte waarde dat je vaste vorm. Twee oorzaken van Aristoteles in verworven. Nu is juist een oud materiële en technisch proces dat dus rest zonder doel of universele norm. Any environment I can adapt. Everything in this life, son, they got two sides. Any environment I can adapt. Everything in this life, son, they got two sides.